NASCAR Whelen Euro Series. 21ste International Judo Tournament. Het is vandaag 28 mei. Dit is het Belema-journaal. Raceway Venray was afgelopen zaterdag en zondag het toneel van de NASCAR Whelen Euro Series. Het was voor het eerst dat deze races vanuit Amerika naar Nederland kwamen. Duizenden toeschouwers keken toe bij de eerste wedstrijden op Raceway Venray. Vooral in Amerika is het NASCAR-racen erg groot en populair. De National Association for Stock Car Auto Racing, of kortweg NASCAR, is een overkoepelende organisatie in de Verenigde Staten die nationale en regionale kampioenschappen organiseert in de stockcar racing. Een spin-off hiervan zijn de NASCAR Whelen Euro Series, die afgelopen weekend met zo'n 28 auto's en meer dan 50 coureurs uit 11 verschillende landen in Europa neerstreken op Raceway Venray. Maar dat was niet zomaar even geregeld. De Amerikanen stellen hoge eisen. Ja, dat is een lange weg geweest, maar we zijn al jaren hebben een goed contact met NASCAR Amerika. In 2010 zijn de mensen van NASCAR hier geweest en hebben alles eens bekeken. En ja, als we de baan in ieder geval op een manier af zouden bouwen dat ze voor veiligheid en hun eisen voldeed, dan konden we op den duur er wel een samenwerking mee vinden. En dat is ook gelukt. De Half Mile Oval, ofwel de grote ovale baan van Raceway Venray, is geheel naar Amerikaans voorbeeld gebouwd. En nu eindelijk rijden de NASCAR's op dit circuit. Bijna 10 jaar voorbereiden en onderhandelingen gingen aan deze dag vooraf. En daar is de eigenaar van Raceway Venray best trots op. Ja, natuurlijk. Voor de eerste keer dat ik in Daytona was, toen dacht ik bij mij, ja, dat moet ik ook hebben. En dat is nu gelukt. En we hebben een 3-jarig contract. Dus de eerste 3 jaar zijn we verzekerd van wedstrijden met NASCAR. En dat is niet alleen goed nieuws voor Raceway Venray, maar ook voor alle fans van de grote Amerikaanse auto's, waarvan de meeste motoren vermogens hebben tot wel 700 pk. Dat werd meteen na de start van de race dan ook goed duidelijk. NASCAR racen, dat is eigenlijk een sport die in Amerika heel populair is. En het overracen is natuurlijk spectaculair omdat je het helemaal kunt overzien als toeschouwer. En dat is eigenlijk het mooie van het overracen. Dat je eigenlijk alle gevechten die er geleverd worden op het circuit tussen de coureurs, dat je die mee kunt maken. De races afgelopen zaterdag waren dus de eerste van de NASCAR Whelen Euro Series op dit circuit in Venray. Maar er is de komende tijd natuurlijk nog veel meer te doen hier. Ja, we hebben dit jaar 8 wedstrijden, evenementen. En er zit ook weer de World Cup Stock Formule 1 bij in augustus. En ja, ik denk dat dat ook weer een van de belangrijkste evenementen is. En 28 juni hebben we een half mijl weekend voor onze eigen serie, de MV8-serie. En ja, daar hopen we ook een goed succes wordt. Nou, dan hebben we ook nog een internationaal jeugdweekend in juli. En ja, dat is ook mooi om mee te doen natuurlijk op motocrossgebied. En dat is voor de jeugd heel mooi. En voor degenen die benieuwd zijn wie de winnaar werd van 60 rondes op de halve mijlsbaan, nou, dat was deze snelle Italiaan met nummer 56. Hij mocht na afloop de grote beker en gelukwensen in ontvangst nemen. Op zaterdag 30 en zondag 31 mei wordt voor de 41ste keer het International Judo Tournament Venray gehouden in sport- en evenementencomplex De Wetteling in Venray. De organisatie is in handen van judovereniging Venray. Uit 30 landen komen maar liefst 1600 judoka's naar Venray. Het toernooi staat bekend om zijn goede organisatie en sterke bezetting. Op 31 december 12 uur 's nachts kregen clubs en internationale sportbonden de mogelijkheid om hun deelnemers in te schrijven. In 20 uur tijd was het maximum van 1600 aan te melden deelnemers bereikt. Op zaterdag 30 mei starten de wedstrijden voor jeugdjudoka's van 8 tot en met 14 jaar. En op zondag 31 mei is het de beurt aan alle judoka's van 15 jaar en ouder. Op beide dagen starten de wedstrijden om 9:30. Tot zover dit Belema-journaal.
Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Morgen om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht is er kans op een bui. Morgen is er een grote kans op regen. Ook staat er een wat krachtigere wind dan normaal. Het kwik zal blijven steken op zo'n 17 graden. Hartelijk dank voor het kijken en tot het volgende journaal.